X is het enige chromosoom dat ieder mens heeft. X is ook het teken waarmee we vermenigvuldigen. X, de factor die niemand precies kan omschrijven. X is de oudste handtekening van de mens. En ja, het is ook een ode aan de X van Malcolm. Omroep X geeft Nederland dat extra setje waarmee we samen kampioen worden. X komt het gelijk niet halen, maar brengen wanneer we zeggen dat diversiteit een verrijking is voor Nederland. Omroep X vermenigvuldigt door te delen. Omroep X, jezelf zien, is gezien worden. Word nu lid van Omroep X. Nou, we hebben het allemaal kunnen zien. Ons anders zo rustig Paramaribo stond de afgelopen week, de afgelopen vrijdag was dat, stond het in de fik. Goedenavond, beste kijkers. Goedenavond, mensen in Suriname. Goedenavond, mensen over de hele wereld eigenlijk, waar jullie ook kijken, Nederland. Er is iets aan de hand. De mensen in Suriname zijn moe. Ze zijn moe gestreden. Ze zijn moe van alle leugens die regeringen, opregeringen aan hun verteld hebben dat het beter zou gaan worden. Ze zijn moe van beloftes die niet ingevuld worden. Ze zijn moe, ze hebben honger en ze zijn boos. Dat is wat er aan de hand is. In de tussentijd zijn er mensen die gewoon het... Ja, je ziet het recht en het heft in eigen hand nemen. En dan krijg je dus een chaos situatie. Ik ga erover praten vanavond met een aantal gasten. Ik heb in Suriname heb ik Sergio Gentle, ook bekend van de Organic Movement. Sergio, goedenavond. Hi, goedenavond Gilly. En goedenavond kijkers en luisteraars. Ja, mooi zo. En je bent, we verwachten ook Raoul Hellings, maar die heeft zich nog niet gemeld in de stream. En zo gauw als hij dat doet, voegen we hem natuurlijk toe. Maar wie we wel bij ons hebben, dat is Shaif Basir. Trouwens over, maar ik zal Shaif even toevoegen in de stream.
Saïf Basir. Goedenavond. Kijkers, jij, goedenavond jullie en Sergio. Hi, goedenavond Saïf. Jij zit in, waar zit je eigenlijk? Jij zit in Nederland, maar ik weet helemaal niet welke stad. Ik zit in Den Haag. Je zit in Den Haag, oké. Okay. Prima. Ik zelf zit in Amsterdam. Ik ben erg betrokken bij wat er in Suriname gebeurt. En dat zijn wij allemaal. Op het moment dat Raoul Helling zich meldt, voeg ik hem toe in het gesprek. Maar we beginnen bij Raoul, want jij bent het dichtstbij. En wat de mensen misschien niet allemaal weten, is dat jij in ieder geval heel lang politieman geweest bent. En sterker nog, je was penningmeester van de politiebond. Zeg ik dat goed? Dat klopt. Ik was vanaf juli, augustus 2016 tot en met vorig jaar penningmeester bij de Surinaamse politiebond. Ik denk voor een zittingstermijn van 5 jaar, als ik het goed heb. Ja, 5 jaar. Ja. 21. En we zijn in 23. Oh. Dat is snel. Ja, dat gaat heel snel. Ja. En jij bent inmiddels geen politieman meer? Dat klopt. Vorig jaar november, om concreet te zijn 7 november, heb ik een ontslagsbeschikking gehad van mijn werkgever, de staat Suriname, dat ik dus geen politieman meer ben. Dat ontslag aangevochten, of we zijn bezig het ontslag aan te vechten. We hebben 6 rechtszaken tegen de staat Suriname. Ja, en je zegt we, want Raoul Hellings, die nog niet in de stream zit, was ook politieman en die is hetzelfde lot beschoren gebleven. Want ja, jullie hebben toen meegedaan met de Organic Movement en dat werd jullie nogal kwalijk genomen. Ja, dat is hem. We worden ervan verweten, tenminste. Ontslaan me van die verplichting hoor, om inhoudelijk op die zaak in te gaan, omdat we afspraken hebben met ons juridisch team, dat we niet inhoudelijk ingaan op publiekelijk inhoudelijk ingaan op de zaak zelf. Ja. Maar we worden ervan verweten een staatsgreep te hebben voorbereid, zo, te plegen, opruiing, belediging van de president of het bevoegd gezag, omverwerpen van het bevoegd gezag, wat neerkomt op een coup plegen, staatsgreep en nog wel een paar andere gewichtige dingen hoor. Maar al met al komt het erop neer dat we intenties hadden om de zittende regering omver te werpen. Ja, oké. Okay. Je zegt het zelf, je kan niet echt inhoudelijk ingaan op de zaak omdat die rechtszaken nog lopen. Dus we laten dat even voor wat het is. Maar natuurlijk blijven we het op de voet volgen. Op het moment dat dat weer actueel komt, dan gaan we daar natuurlijk in andere programma's op in. Saïf Basir, jij hebt bij de vorige verkiezingen, toen Chan Santokki gewonnen heeft, heb jij voor een deel meegedaan aan die verkiezingen. Je wilde ook president worden van Suriname. Ja, en ik wilde vooral de Surinamers eigenlijk leren en wijzen, een voorbeeld geven, ten aanzien van het feit dat iedere persoon die de wettig daartoe ingestelde leeftijd bezit, ook president kan worden. Ja? Ja. En we willen proberen om de mensen meer bewust te maken van dat je zelf het heft in handen kan nemen. En daarvoor heb ik eigenlijk een beetje mijn eigen imago opgeofferd, toch? Want als je gaat zeggen van for president, dan denken ze dat ik zelf president wil worden. Dat wil ik ook wel worden hoor, als de kans zich ooit nog voordoen. Maar dat wordt een beetje praktisch moeilijk, omdat ik eigenlijk ook gewoon, ik heb een vrouw en kind in Nederland, maar ik ben wel heel betrokken. Ik heb gewoon beloofd aan mijn opa dat ik betrokken zou blijven en ik wil ook betrokken blijven. Ik ben ook gewoon Surinamer, ik heb geen Nederlands paspoort. Ik heb een Surinaams paspoort. Heb ook familie. En heb ook belangen in Suriname. En ben betrokken. En dus dat heb ik gedaan. Maar goed, dat heeft niet gewerkt. Want mijn partij die ik probeerde in te schrijven, die is tot 3 keer toe door meneer Boutersen. Zijn ministerie van Justitie is mijn partijaanvraag is afgewezen. Ja. En het is er nooit meer van gekomen. Verder kwam toen corona om de hoek kijken.
En vond ik ook zelf dat de manier waarop die verkiezingen werden georganiseerd niet echt ordentelijk waren. Dat gaf geen vertrouwen. Dat deed ik ook. Want de uitslag duurde heel lang. Maar dat ik ga je hier even remmen, want het ging bij mij gewoon om dat jij dus president wilde worden van Suriname. Alleen, ik vraag me dan direct af, waarom wil iemand president worden van Suriname? Wacht even, er zit een bennetje voor je ogen en die ga ik proberen weg te halen. Maar je kan me vertellen, waarom zou iemand president willen worden van een land dat een erfenis heeft van heel veel ellende? Ja, dus kijk, ik vind dat onze voorouders hebben mogelijk gemaakt dat wij kunnen leven en ook ontwikkeling konden verwerven. Ja. En daar hebben ze hele grote offers voor gebracht. Hè? Suriname is een land van verschillende volkeren die grote offers hebben gebracht. Ja. Als wij die vorming hebben kunnen verwerven, dan vind ik dat is de morele plicht van elke Surinamer, vind ik, om dat te moeten proberen. Okay. En misschien kan niet iedereen het, misschien heeft niet iedereen de juiste scholing. Maar als iedereen zou meedoen in die positieve wedstrijd, en dan kiezen we gewoon wie we het beste vinden, weet je, zo zou het moeten zijn. Ja. Zo is het. Oké, dankjewel. Sergio, jij hebt de afgelopen weken, en zeker vrijdag, heb jij Paramaribo gezien zoals je het eigenlijk nog nooit eerder gezien hebt? Nou, ik moet eerlijk zijn. Ik heb Paramaribo ooit eens zo eerder gezien, om eerlijk te zijn. Wanneer was dat? Dat was rond de meidagen. Tijdens de zittingstermijn van president Weydenbos. Ja, maar ik kan me niet herinneren, sorry dat je in de reden valt, maar ik kan me niet herinneren dat het huis van Suriname, gewoon het paleis op het onafhankelijkheidsplein, dat zo aangevallen is door het volk. Dat kan ik me niet herinneren, echt niet. Nou, dus kijk, in de meidagen dacht ik van 93. Hou me te goed als ik het goed heb hoor, maar ik weet dat in de meidagen zich een soortgelijk incident heeft voorgedaan. De strategen werden weggerukt en die werden geslingerd naar de politie. Alleen kan ik mij dus niet herinneren dat er een moment is geweest dat het parlement zou zijn binnengetreden of vernield. Ja. Hoe komt dat nu wel gebeurd is? Wat is er aan de hand in Suriname vanuit jouw waarneming? Nou, ik denk persoonlijk dat het opgekropte woede is. Opgekropte woede van de afgelopen 2,5-3 jaar. Er is zoveel beloofd. De president, zittende regering, die is huis aan huis geweest. In Meet the People campagnes. De VAP heeft in elk geval in de persoon van de president, toen president-elect, aantal toezeggingen gedaan. Ja. Ik zou zeggen dat er een ontwikkelingsplan was. Meen te weten dat er op een gegeven moment ook nog gezwaaid is met een dikke bundel. Waarvan die vinden dat het gewoon een stapel papieren bij elkaar waren met een mooie kaft. We hebben dingen gehoord, verhalen gehoord. Ja. En nu blijken ze achteraf Indianenverhalen te zijn geweest. Zouden we Santokki kunnen, want ik heb dat gehoord in de wandelgang, ik heb dat gezien op internet. Mensen zeggen Santokki is een leugenaar. Is dat te scherp uitgedrukt of kan je je wel vinden in die stellingname? Nou, ik denk dat je, zeg maar, je zou hem deels op die manier kunnen benaderen. Aan de andere kant zeg ik, als je een land overneemt, heb je goede intenties. Dat nemen we ongevoegd aan. Ik denk die enthousiasme is er geweest. Op het moment dat, dat moment voordat deze regering politieke macht zou verwerven. Die enthousiasme. Yeah. We kunnen het, we gaan het doen. En noem maar op. Maar ik denk dat gaandeweg, halverwege de rit, het duidelijk was in welke positie Suriname verkeerde. Ja, maar je zegt halverwege de rit. Halverwege de rit. Maar eigenlijk zit hij nu pas halverwege de rit, omdat hij nu pas 2,5 jaar zit. Nee, halverwege de 200 dagen. Dat had hij beloofd. Ja, precies. Het is precies als wanneer je kinderen zegt van luister, Jos,
als jij goede resultaten hebt gehad, mm-hmm. dan krijg je iets van papa. Ja. Jij weet dat het aan het einde van het jaar is dat je die fiets zou moeten krijgen, want dan is het tijd dat je je rapport presenteert. Ja, precies. En als je nu merkt dat papa eigenlijk geen enkele moeite maakt om aan die fiets te komen, en nu merk je dat je aan het eind zit, ja. en die fiets is er nog niet, maar er worden wat mooie, leuke verhalen verteld, en je ziet zelf dat op basis van het gedrag van papa, dat hij niet in staat zou zijn om die fiets van je te kopen. Ik noem maar simpele voorbeelden hoor, in de Surinaamse realiteit, is dat er wordt uitgelegd dat, tenminste aan het begin kan ik me herinneren, mm-hmm. dat we kregen een solidariteitsheffing in onze keel gedrukt. Een jaar lang zouden we ambtenaren moeten gaan inleveren. Ja. Dat hebben we gedaan, een beetje gemord. Maar ja, als er wordt ingehouden op je salaris, is dat de weg van de minste pijn. Ja. Ik denk, is er een jaar voorbij. Snap je? Ja. Maar als je dus merkt dat jij als ambtenaar moet inleveren en die regering zegt, wij gaan ook inleveren, maar je ziet in plaats van 1 auto's, zie je plotseling 3, 4, 5, 6, 7 en je hoort, dan komt er een gepanzerde Prado, dan nog eentje en dan dure auto's voor ministers en staatsfunctionarissen. Dan begin die woede op te kroppen, ja. Oké. We zeggen dus, enerzijds wordt er gezegd, Santokki liegt, de president liegt, hij spreekt onwaarheden of op zijn zachtst gezegd, hij belooft dingen die hij niet waar kan maken. Hij belooft een fiets en hij kan die fiets niet waarmaken. En anderzijds zie je wel zijn vrienden en zijn de mensen die dicht bij hem staan. Dat zou je kunnen betitelen als nepotisme. Hij nou, helpt zou je zijn... kunnen. Zou je kunnen, dat is gewoon puur nepotisme. Maar laten we dit ervan zeggen hoor. Want ik hoor elke keer mensen zeggen, ja Santokki dit, Santokki dat. Maar de vicepresident, die ontspringt die dans ook niet. Ja. Dat is de totale regering. Als je merkt dat jouw regering geen tering naar de nering legt, ja. zelf beunigt, zelfs solidariteit toont naar die samenleving toe. Je ziet, je hoort grote feesten, er lekt informatie uit van reisjes, snoepreisjes, grote delegaties, noem maar op. Ja. Nou, dan begint die woede op te kroppen bij die samenleving en dan komt daar nog bovenop dat je dus te zijner tijd begrijpt van de deskundige, ter zake deskundige, wat de reden is waarom de prijzen in de winkel omhoog gaan, toch? Ja. We hebben momenten gehad, en ik voer je terug naar de periode rond COVID, ja. waar op een heel slinkse manier de brandstofprijs werd verhoogd. We werden in een lockdown gezet op de vrijdag, en dan ga je maandag naar de pomp, dan is die brandstofprijs omhoog. En bij elke brandstofprijsverhoging gaan de prijzen in de winkel omhoog. Je moet je voorstellen, we hebben hier een situatie waarbij iemand op vakantie gaat, mijn persoon. Ik ga op vakantie vorig jaar. En voor mijn vakantie kocht ik een flesje water voor een tientje. Ja. Kom ik terug na 45 dagen. En een flesje water is 17,50. Ja. Snap dat je? Dat is verschrikkelijk. Dat is verschrikkelijk. De regering Santokki, dus ook de vicepresident Brunswijk, die doen het, op zijn zas gezegd, niet goed. Shaif Basir, jij wilde president worden. Ja? Hè? Of je zegt, je hebt jezelf als voorbeeld gesteld, zodat anderen ook de weg kunnen zien naar het presidentschap. Maar het betekent dus wel dat jij ideeën hebt over hoe je dit zou kunnen runnen. Wat heeft de regering Santokki-Brunswijk, wat doen ze verkeerd in jouw optiek? Ja, nou, kort en bondig. In aansluiting op wat de heer Gentle zegt. Kijk, je moet ons volk meenemen in wat je doet. En ons volk bestaat voor een groot deel uit arme mensen. We hebben zoveel armoede dat we het niet eens meten. Ja? Als je arme mensen iets belooft en je maakt het niet waar, die mensen hebben al relatief weinig. Dat moet je niet doen met mensen, weet je. Als je plotseling een nieuw inzicht hebt, vertel die mensen. Surinamers zijn een beetje, ze gaan morren. Ja? Maar je kan het ze laten begrijpen. Maar deze regering is niet in staat om die connectie te maken met de bevolking. Ja?
En dat is een belangrijk technisch probleem, communicatieprobleem. Ja? Ja. Want vervolgens de dingen die Sergio benoemt, ja, die zijn waar. Hij heeft dingen beloofd tijdens verkiezingen die hij niet heeft waargemaakt. Hij heeft gezegd, hij zal geen IMF inschakelen. Heeft hij aan het volk beloofd, die arme mensen. Ja? Heeft ze beloofd, ga niet naar IMF. Er zouden investeerders voor de deur staan uit diaspora notabene. Ja? Dus dat geeft hij ook nu. Troep maakt hij de relatie tussen diaspora-Surinamers en Surinamers nu ook tot een probleem. Terwijl we elkaar juist nodig hebben, ontstaat nu ruzie en polarisatie. Omdat je hebt gezegd, ze stonden in de rij, maar het blijkt niet zo te zijn. Hij zou good governance brengen. Good governance houdt in, dat is leuk. Good governance houdt in dat jij de rekenkamer van Suriname, wat een grondwettelijk orgaan is, die moet controleren hoe jij je uitgaven doet, dat je die gaat laten werken. Maar hij heeft iemand daar benoemd als voorzitter, die dezelfde achternaam heeft als de grootste sponsor, ja, uit Den Haag, begrijp ik. En ik krijg van mensen te horen dat die meneer gewoon alle rekenkamerrapporten blokkeert. De rekenkamer heeft sinds 2020, dat is al meer dan 2,5 jaar, nog geen enkelzinnig rapport uitgebracht over de bestedingen van deze overheid. Ze hebben één rapport uitgebracht, ik heb het gelezen. Ja, ze vertellen hoe het gebouw van de rekenkamer, hoe de kosten van het onderhoud zijn. Maar dat willen we niet weten. We willen weten, wat doen ministeries? Al die volgauto's, wat kost het? Is het redelijk? De reis naar Dubai, wat heeft het gekost, wat heeft het opgeleverd? En ik ben niet de enige die dit zegt. Het volk is arm, maar ook niet helemaal, is geen dom volk. Mensen zijn niet, mensen snappen dingen. De Vereniging van Economisten, dat zijn kritische mensen, maar wel constructieve mensen. Het zijn mensen die je tevreden moet houden. Het zijn economen die met jou meedenken, ook bij de vorige regering. Wouter, ze hebben ze geprobeerd ook constructief mee te denken. Maar die hebben hele lange lijsten gemaakt van wat de regering allemaal verkeerd doet. Op een gegeven moment zie je dat ze zich ook niet kunnen beheersen. De VES kan zich ook niet meer in normale taal uiten. Hè. Ze beginnen ook allerlei krasse taal. Hè. Woorden zoals leugenaar en zo. Zo moeten we niet eigenlijk praten met elkaar. Dus technisch gezien heeft deze regering dingen niet goed gedaan. Wat ze beter hadden moeten doen, is even oplossingsgericht. Stel ik was president, hoe zou ik het doen? Allereerst moet je niet dit volk een shocktherapie geven met die benzineverhogingen. Je kan niet nu bezuinigen op leger en politie, hun inkomens, terwijl je een IMF-programma wilde gaan doorvoeren. Dat kan niet, want je hebt je leger en politie nodig om orde te houden op zaken, toch? Ja. Als je benzineprijzen gaat verhogen, geef die mensen een termijn dat ze eraan kunnen wennen. Doe ook iets om de economie op te bouwen en ga je het gefaseerd invoeren. En wat nog belangrijker is, je moet die mensen vertellen wat er gaat komen. Zelfs als je naar de tandarts gaat, die man moet jou zeggen, ik ga nu jou prikken, ik ga jou nu verdoven, dan ga ik boren en zo meteen over een uur is het klaar. En je moet ze meenemen, je moet goed communiceren met ze en ze ook vertellen, hey jongens, we gaan allemaal nu gezamenlijk even op onze tanden moeten bijten. Maar let op, de armste mensen kunnen naar dit nummer bellen en hier naartoe gaan als je echt met je kinderen, je hebt geen eten of zo, dan zijn dit is de hotline, dit is het belnummer wat je moet bellen. Je moet het gewoon meenemen, maar dat is niet gebeurd. En nog erger, en dat wil ik echt zeggen, er gaan gewoon mensen dood door wanbeleid, door verkeerde keuzes van deze regering. SNF, het staatsziekenfonds, verzekerde mensen die zieke kinderen hebben, die kunnen dus gewoon geen geld krijgen, die moeten donaties gaan werven voor hun kinderen. Ja, ik ga een ander heikel puntje, aansnijden. Wat ontzettend leeft in de Surinaamse gemeenschap. En je ziet het, het begint allerlei vormen aan te nemen waarvan ik echt denk, dit is zorgelijk. Je weet waar ik het over ga hebben. Ik ga het gewoon hebben over het feit dat Sergio en ik zijn Blagamangs en jij bent een Hindustaan. Snap je wat ik bedoel? En je ziet gewoon, manifest kan je dat zien. Snap je? Dus er is een etnisch component dat zichtbaar is en dat iedereen waarneemt. Je ziet gewoon dat de regering, alle departementen van Santokki, die worden bezet door Hindustanen. Alle departementen die onder Brunswijk vallen, onder de ABOP vallen, die zijn Afro, die zijn zwart. Snap je wat ik bedoel? En dat is natuurlijk gewoon een hele pijnlijke en zichtbare situatie die a hungry man
is an angry man. En als je al een gemeenschap hebt, als je al een samenleving hebt die zo op dit moment kwetsbaar is, dan krijg je dus dat zo'n samenleving een behoorlijk licht ontvlambaar mengsel is. Praat ik nou onzin of heb ik een beetje gelijk? Maar, ik weet niet wie als eerste reageert. Ik wil daar heel zeker wat op zeggen. Wacht even, ik wil nog één ding doen. Ik ga even Raoul Hellings, die zich inmiddels gemeld heeft, aan de stream toevoegen. Ik zou toch graag, ondanks ik mezelf niet als presidentskandidaat van Suriname heb gepresenteerd, zou ik toch wel willen zeggen dat het heel belangrijk is. Natuurlijk. Het is altijd zo geweest dat men de weg van de minste weerstand kiest. En dat is die ambtenarij. En die werkplaatsen. Ja. Kijk. Als Surinaamse recht is het afgeleide van het Nederlands recht. En er is een adagium dat zegt dat de land, dus het land, is van de landheer. Toch? En ik heb nog nooit een landheer gezien die pinaart. If Allah Gudu, if Allah Grom, nou staat, ja. Dan hoe rijm je het dat je als staat aan huurwaardebelasting, die naam is een beetje ongelukkig uitgekozen. Moet vermogensbelasting zijn, maar dat is zeg maar de naam die het is, heeft. Ja. En grondhuur, dat wordt 8 miljoen SRD. Ja. Dat brengt 8 miljoen op. Brengt de staat 8 miljoen SRD op. Kijk, wij hadden destijds, toen de regering kwam aanzitten en het moment aanbrak om te praten over solidariteitheffing, toen hebben wij als Surinaamse Politiebond de regering gezegd van nee, ga dat geld zoeken bij de mensen die kapitaalkrachtig zijn. Toch? We weten overigens dat er wordt gespeculeerd op die vastgoedmarkt met land en al dat soort dingen. En die prijzen die worden gevraagd, die zijn geen SRD-prijzen. Zijn US dollar prijzen, euro prijzen. Ja. Als je nu daar ook het equivalent van wat er wordt verhandeld vraagt als staat voor huurwaardebelasting, noem het voor het gemak vermogensbelasting en grondhuur, de bedragen van grondhuur, die zijn belachelijk. Ik dacht dat voor een perceel van 500 vierkante meter je, als ik het goed heb hoor, het was 21 cent of zo, betaalde je per jaar of zo, something like that. Maar ga maar na. Wij hadden toen gezegd, als je 10 SRD cent heft per vierkante meter, we hadden dat ding helemaal uitgezet. En we hadden toen gezegd van, luister, maak categorieën. Moest je die een grondhuurpercel heeft waarop er kleine doffer staat, 500 vierkante meter, 350 of noem maar op, die betaalt een fixed rate, zo'n vast bedrag. Maar op het moment je gaat naar grotere percelen van, zeg maar, een kleine boer misschien 1 tot 2 hectare, 3 hectares, een iets hogere heffing. En voor de mensen die 10 hectare en meer hebben, die zou je dan een ander tarief moeten, die zou je, zeg maar, anders moeten belasten. Zo ook concessies en al dat soort zaken. Dat zou de staat Suriname veel meer geld opleveren. Ja. Dan wat het vandaag de dag is. We hadden toen gezegd, pak dan de weg van de minste weerstand. Doe 10 SRD cent per vierkante meter per maand in plaats van per jaar. Dan heb je op maandbasis een bepaalde cashflow waarmee je kan gaan werken. Zorg Sergio, dat je daarbij... Sergio, ik hoor je verhaal. Ik hoor je verhaal, maar voor ons die hier in Nederland wonen, ik kan me er niet helemaal een beeld bij vormen. Maar wat me wel duidelijk wordt uit jouw verhaal, is dat die regering ook gewoon bij hele simpele dingen gewoon grote fouten maakt. Raoul Hellings, ik heet je welkom. Je bent ietsje later, maar dat is geen probleem. We zijn alvast begonnen. Ik weet niet in hoeverre je het hebt kunnen volgen in het stukje dat je hier zat. Nee, ik heb naar de uitzending van Sergio geluisterd, maar ik weet niet wat de achterliggende vraag is. Oké. Je geluid is een beetje zacht. Misschien kan je microfoon iets harder zetten.
Maar je hoort ons goed genoeg. Het is goed genoeg om te verstaan. Wij zijn op het punt gekomen in het gesprek. Dat ik eigenlijk het etnische component. Ja, er is een etnisch component dat speelt. En daar maak ik me ernstig zorgen over. Want er zijn een hoop filmpjes. En dat ding gaat echt over Hindustanen en Afro-Surinamers. Dat zijn de twee grote groepen die tegenover elkaar dreigen te staan. En als je dan dit soort filmpjes ziet. Ik ga jullie eventjes een filmpje laten zien. Misschien hebben jullie het al gezien. De meeste mensen hebben het al gezien. Maar ik ga het toch even laten zien. Dit is het filmpje van tijdens de rellen is dus blijkbaar een dief. Ik weet niet. Of een relschopper. Of ik weet niet wat het is. Ik weet niet precies wat het is. Maar dit is wat we zien. Ik ga jullie er even uithalen. Zodat we het filmpje er helemaal goed kunnen zien. En dat is... Nou ja, je ziet dus, jullie zien wat ik zie. En dat is dus gewoon een hele kwalijke zaak. En er zijn nog meer van dit soort filmpjes, ook omgekeerd, dat je groepjes zwarte mensen ziet. Want dit waren duidelijk een aantal behoorlijk zwaar gewapende Hindustanen, weet je. Maar je ziet die filmpjes ook omgekeerd, dat er een Hindustan in elkaar geslagen wordt en dat dat niet goed gaat. Ik ben dus bang voor een soort achtergesteld ding. Jongens, zeg er iets over. Nou, ik heb hiervoor gewaarschuwd. Ik heb hiervoor gewaarschuwd destijds. En ik heb gezegd, dit land is van ons allemaal. Dit land moeten we met z'n allen opbouwen. Maar als je de tendensen ziet en je ervoor waarschuwt, en die leiders die zien het als een grap, en de leiders zelf het niet tot hun taak zien om te verbinden, maar om te verdelen, dan ga je dit soort dingen krijgen. Ik vrees, ik heb zelfs ook nog gezegd, ik vrees dat als we op deze manier verder gaan, dat we een situatie gaan krijgen van rassenhaat, maar misschien ook nog erger, een situatie waarbij mensen zullen overgaan tot etnische zuiveringen. En dat hebben we niet nodig in Suriname. Ja. Is dat een reële angst? Absoluut. Als je hoort dat, ik zag video's waarin een groepje, Creole of tenminste zwarte mensen ook nog aangeven dat de Mabron of zo van de Hindustanen en auto's en vernielingen aanbrengen en noem maar op. En ik denk bij mezelf, jullie weten totaal niet waarmee jullie bezig zijn. Het gaat gewoon niet goed aflopen. Snap je? Dat hebben we niet nodig in Suriname. En weet je wat het probleem is, Gilly? Ik denk dat we ons onvoldoende ervan bewust zijn wat we hebben als land. Het samen zijn van verschillende bevolkingsgroepen bij elkaar en vredig met elkaar omgaan en met elkaar kunnen leven. Toch? Ik zeg tegelijkertijd, dat is mijn mening, dat het de manier is waarop de vertegenwoordiging in bepaalde instituten tot stand is gekomen, waardoor je nu een situatie krijgt waarbij mensen zich achtergesteld voelen. Je zou, op z'n zachtst gezegd, zoals men dat in Nederland ook heeft gedaan op den duur, een minderhedenbeleid. Wanneer mensen merken dat zij niet vertegenwoordigd zijn in bestuurlijke organen of onvoldoende vertegenwoordigd zijn, toch? Dan kan je situaties als deze krijgen. En als uiteindelijk die president het ook voor elkaar kreeg
om in zijn kabinet alleen maar mensen te beëdigen die hun die staan zijn, of overgrotendeels hun die staan zijn. En als je dus kijkt weer naar de andere groep, die, zoals jij zegt, overgrotendeels Bosnië willen zijn, nou, dan krijg je een padstelling toch? Want als die man ziet, die normale man, die neger ziet dat hij ondervertegenwoordigd is, of als hij dan niet vertegenwoordigd is, en hij wordt in een hoekje gedrukt, dan krijg je dit soort uitspattingen. Ja, niemand maar verbindt, maar speelt dat spelletje mee. Ja, maar Raoul, Sergio zegt een padstelling. En een padstelling zou nog, ja, dat zou betekenen dat er niets gebeurt. Weet je wat ik bedoel? Maar dit gaat behoorlijk uit de hand lopen als het zo doorgaat. Wat denk jij, Raoul Hellings? Jij bent politieman geweest en in je hart en nieren ben je dat nog steeds. Hoe kijk jij hiernaar? Ik denk dat het zo vaart niet zal lopen. Wat dat betreft heb ik er een andere opvatting. Kijk, de dingen zijn aanwezig en wat in feite een beetje voor die ontsteking heeft gezorgd, is die uitspraak van de president in een radioprogramma dat in feite vanuit de zwarte groep met name, dat men moeite heeft met een Hindustaanse president. En klaarblijkelijk zijn rasgenoten, die hebben op de een of andere manier aanstoot daaraan genomen, waardoor dat hij op den duur een eigen leven is geleden. Toch dus aan de ene kant huldigt men de stelling dat Creolen geen Hindustaanse president willen hebben. En aan de andere kant, ja, vanuit de Creolen wordt dus gezegd dat de president dus er is puur en alleen voor de Hindustanen. Op zich is er niets mis met etniciteit. Ja. Toch? En met de etnische identiteit is er niks mee. Het wordt een stukje lastiger wanneer dat ding de vorm gaat aannemen van racisme en rassendiscriminatie. Ja, maar dat is toch wat het is. Dit is wat eraan vooraf gaat. Het gebeurt. En ook voordat deze president er was, toen, had je die in feite die uitspraken naar elkaar toe subtiel. We leven dus wel hier. We tolereren elkaar hier in Suriname wel. Maar dus de eerlijkheid gebied wel te zeggen dat ergens aan die of ergens binnen dat in feite dat racisme nog steeds zullen en dat met deze president met name dat het aan de oppervlakte dreigt te komen. Toch? Dus ik denk niet dat het zo vaar zal belopen hoor. Omdat op den duur mensen zelf gaan inzien dat je op deze manier nergens komt. Maar er zou wel straks opgetreden moeten worden. Want als je één ding wel van deze president kan zeggen, of wil zeggen, dan is hij daadwerkelijk bezig te polariseren, ja. Ja, toch wel. Shaif, jij behoort tot die Hindustaanse groep. Hoe kijk jij daarnaar? Je microfoon staat niet aan, helaas. Je moet hem even aanzetten. Ja, dank je. Ja, ik vind de ontwikkelingen op dit moment niet positief en niet goed. Ik heb waardering voor wat beide heren zeggen. Suriname is van ons allemaal. En ook ik denk enerzijds dat het zo'n vaart niet zal lopen. Maar eigenlijk ben ik het ook eens met Sergio. Dit kan echt gewoon verkeerd gaan. Kijk, ik ben econoom en ik moet daarvoor ook naar de geschiedenis kijken. Als jij verkeerde beloften gaat doen, valse beloften gaat doen, mensen daarin niet gaat meenemen of uitleggen als je een fout hebt gemaakt of wat ze kunnen verwachten, dan ga je spanningen die er al waren, ga je vergroten, je gaat het verergeren. Ja? Dus dan moet je ook dingen doen om het weer, weer tot normale proporties terug te brengen. En je moet met de mensen praten en je moet programma's hebben, educatieve programma's op de media, op de televisie, die de verbinding, zulke gesprekken als deze, ik zit te kijken op Facebook, we hebben 85 of 100, ik weet niet hoeveel volgers we hebben, of kijkers, maar hier moet veel meer aandacht aan voor komen en de Surinaamse media doet dat niet.
Ja. Dus ik denk dat er wel gewoon iets aan de hand is. Speelt, wat er wel speelt op social media, dat zijn teksten als deze. Ik vraag even aan de redactie om even een paar van die teksten die we verzameld hebben. Dat gebeurt in de tussentijd. A hungry man is an angry man. Ik bedoel, ik kan nu wel komen met we moeten lief zijn voor elkaar. Maar ik geloof niet dat heel veel mensen daar een boodschap aan hebben. Want ze hebben nu honger. Weet je? Hier. Wel in verkrachting, oprichting, witwassen, drugs en stelen. Wie zonder zonde is, werpen de eerste steen. Verkrachten hun vrouwen en hun dochters. En dochters niet normaal. Ook in India. Dus asdong in den brudu. Weet je, ja. Dat zijn verschrikkelijke teksten. Die te vinden zijn, die echt wel racistisch is. Nee, maar dit is ook niet alleen, als ik zo ver mag zijn, dit is niet alleen een probleem van de leiders. Het is ook niet alleen een probleem van de president. Ja. Dit is een nationaal probleem. En het probleem ligt ook gewoon bij de burgers. Dat we onderling als burgers hier niet voldoende aan doen. Ja? Ja. En dat is dus wat ik zeg, je moet zelf een president beginnen te worden in je huis, in je wijk, in je straat. Als jij iets organiseert. Dat je elkaar corrigeert, maar dat je ook, en daar ben ik dus wel voorstander van, als er zoveel dingen mis zijn met deze regering, dat je wel kan protesteren en kan zeggen van dit is niet goed, want dit gaat ook de polarisatie tussen de rassen vergroten. En ik denk dat het echt heel erg mis kan gaan hoor, want als je kijkt naar wat ze doen, de koers is nu 30, het kan ook richting 400 gaan hè. Ja, men speelt met vuur, wat mij betreft. En er is nog iets anders, want ik bedoel, de heren op die eerste video die we net lieten zien, die zijn geïdentificeerd. We weten wie het zijn, toch? Sergio, we weten wie het zijn. En dat zijn mensen die, laten we zeggen, ondernemers, hè? En je ziet dat ondernemers in Suriname, ja, je moet je kunnen verzetten tegen mensen die je winkel plunderen. En je moet je kunnen verzetten tegen rovers en tegenover allerlei nare mensen. Dus die ondernemers, die krijgen heel snel een wapenvergunning. Dat is niet waar. Niet allemaal. Oké, wacht even. Raoul, jij begon? Kijk. Ja, Raoul, kom aan. Dat is nou precies het probleem, toch? Die ondernemer die heeft alle recht om de haven en voet te beschermen. Ja, en als hij een vuurwapenvergunning heeft, neem ik aan dat hij dus op de hoogte is van de wet en regelgeving met de zelfverdediging, etc. Waar het mij, wat mij nu zorgen baart, ja, en misschien moeten we geen doekjes eromheen winden. Nee, vooral dat niet. Die ondernemer in kwestie, die is gewoon zo'n van Weyland, die loopt daar. Ja. En als je ziet dat iemand platgelegd wordt en wordt bedreigd met een houwer en een pistool en dat zaakje nog wordt gefilmd, dan is dus het kern van, of het accent van zelfverdediging. Is helemaal verlegd. Het pad van zelfverdediging is verlaten. En dan zie je dat er nu wat anders speelt. En dat is een stukje eigen richting. Ik weet niet of je de rest van die film hebt gezien. Of het vervolg daarvan. Nee. Maar ook toen de politie daar aankwam. Zat die goede meneer dus in bijzijn van de politie nog te zwaaien met zijn pistool. Ja, maar dat betekent. Het schijnt dat op de een of andere manier. Ondernemers en vooral als het gaat om klinkende namen. Untouchable zijn. Als ik deze grap had gemaakt als normale burger, dat ik met een pistool zou lopen zwaaien terwijl de politie daar was. En laten we gewoon eerlijk wezen, het was niet gewoon een pistool, het was een semi-automatisch. Nee, het was een, als ik me niet vergis, een 9 mm met een extender, een langere magazijn. Ja, en ik zag ook, wat zeg jij Sergio? Hij was inderdaad een 9 mm, maar het was een semi-automatisch wapen. Het wapen is als je dus zeg maar goed naar het wapen kijkt, is het gemodificeerd, waardoor hij dus zeg maar een semi-automatisch. In principe kan je gewoon de sleden verwisselen. En die sleden die ik daar zag, ik ben een wapenliefhebber. Ja. Dus,
gemodificeerd naar een semi-automatisch wapen. Die kan gewoon binnen een paar seconden een aantal patronen in één keer wegdoen. En je ziet dat het niet... Het is gemodificeerd naar een automatisch wapen. Ja. En tenminste... Ja, nou, kijk, dat type wapen. Dat, maar goed, we hoeven het niet daarover te hebben. Maar dat type wapen is makkelijk te modificeren naar een semi-automatisch wapen. Dat is ook gebeurd met dat wapen. Als je dus kijkt naar de achterkant van het wapen en die sleden, dan zie je dat die gewoon gemodificeerd is. Dus waarschijnlijk vergunning verleend voor een vuurwapen. Met een magazijn. En dan is er een beetje getweakt aan dat ding. Waardoor ja. je een semi-automatisch wapen hebt. Ja, maar je ziet ook dat niet alleen... Het was niet één man, het waren drie mannen die daar stonden met van die wapens. Ja. En oké, dat gebeurt nu. Het is nu gebeurd en... Mag ik even inhaken daarop? Ja, natuurlijk. We moeten wel reëel blijven. Hè? Dus kijk, de waarheid maakt vrij. Dit is echt niet iets nieuws hoor. Dit is al meer dan 20 jaar. Ja, maar wacht even. Shaif, het is niet nieuw, maar het is wel nieuw. Voor mij is het nieuw dat het zo openlijk gebeurt. Nee, omdat we... Kijk, sinds 2010 hebben we social media op je mobiel. Dat hadden we vroeger niet. Ja? Social media is toch relatief nieuw. Mensen filmen die dingen nu gewoon veel meer. We hebben al meer dan 20 jaar eigenlijk een glijdende schaal dat we steeds meer moreel verval hebben. Dat de polarisatie erger wordt. En af en toe wordt het een beetje beter, maar over het geheel is het gewoon verslechterd sinds de onafhankelijkheid. En dit soort dingen ga je alleen maar meer en meer krijgen. En als we het positief oppakken, dan gebruiken we zo'n ernstig filmpje waarbij de privacy van mensen wordt geschonden. Waarbij je ziet dat mensen zich misdragen. Ja? Dat we het gewoon aangrijpen om te zeggen, jongens, wanneer gaan we eindelijk nog eens een keer samenwerken? Ja. Als verstandige mensen en elkaar niet meer buitensluiten, dan geven we een beter voorbeeld. Maar de waarheid is, en ik hoor graag van de andere heren, Surinamers, ik praat niet over Chan en ik praat niet over Ronnie. Surinamers zelf willen dat niet. Ze geloven niet dat het kan. Als je ze vraagt, politiek is vies, ze willen er niks aan doen. Zowel de hoger opgeleide als de lager opgeleide. Directeuren van Fernandes en zo zeggen maar, nee meneer Bazier, ik mag niet in politiek, staat in mijn contract. Ik zeg, dat is onzin. Dat is ongrondwettelijk als jij niet in de politiek iets mag doen. Betere politiek gaat niet zomaar komen. Het gaat niet als regen uit de hemel vallen. Je moet ervoor werken. Ja? Dus ik vind dat we zo'n ernstige film echt niet zomaar voorbij moeten laten gaan. We moeten echt iets doen hiermee. Oké, we hebben nog 10 minuten. En niet omdat we aan wetten van de omroep gebonden zijn of zo. Maar gewoon omdat ik graag wil dat we ook in staat zijn om wat we te bespreken hebben met elkaar. Dat we dat gewoon binnen de gemaakte afspraak. En ik heb met jullie gezegd dat we een uur gaan praten. En we zijn gewoon netjes om 11 uur of misschien een paar minuten over 11 begonnen. Dus we hebben nog 10 minuten. En binnen die 10 minuten wil ik graag van jullie horen 2 dingen. Eén, wat zijn de mogelijke oplossingen? Weet je, hoe kunnen we hier uitkomen? Hoe halen we Suriname hieruit? En de tweede vraag is, welke rol kunnen wij die hier zitten? Ik zit in Amsterdam, Shaif zit in Den Haag. Wat kan de diaspora, we zitten niet in Suriname, maar daar is ook een reden voor. We zijn niet zomaar vrijwillig weggegaan. Er is iets aan vooraf gegaan waardoor we hier zitten. Maar dat betekent wel dat als we over Zuid-Afrika kunnen praten en over Oekraïne, dat we ook over Suriname kunnen praten. En de vraag is, wat kunnen wij hier vanuit onze diaspora-positie doen om iets te doen voor Suriname? Grote stilte. Heb ik jullie stil gekregen? Saan! Ik bedoel... Ik wil wel reageren hoor, maar misschien is het goed als de heer... Ja, anders kan ik wel wat zeggen, want ik ben helemaal niet weggegaan. Ik ben gewoon live de hele tijd alles. Ik volg alles. Dit is de moderne tijd. Je kan zeggen, het is ook storytelling, hè? Als je zegt, ik ben weggegaan. Ja. Je kan gewoon nu alles volgen. Je kan soms dingen beter volgen van hier dan daar. Ja, maar mijn ouders zijn weggegaan. Ik heb er niet om gevraagd, maar mijn ouders zijn echt letterlijk weggegaan uit Suriname. En met mijn ouders een hele hoop andere ouders. En niet alleen Blahamangs, maar Javanen, Hindustanen, Chinezen, iedereen is weggegaan. Ja, maar je kan fysiek ergens weggaan, maar laten we eerlijk zijn, Gili. Geestelijk ben je nog steeds daar. Absoluut. Daarom stel ik die vraag ook. Sergio, wat kunnen we doen en wat moet er gebeuren?
Zo. Kijk, ja. Wij hebben met... Ja, wat moet er gebeuren? Wij hebben geprobeerd in de afgelopen tijd, vorig jaar, hebben we geprobeerd om die regering erop te wijzen dat wat nodig is, is een aantal zaken. En die zaken zijn niet moeilijk te realiseren. Laat empathie zien. Laat zien dat je het meent met het volk. Lever in waar je zou moeten inleveren. Maar nu, Gili, op zijn Surinaam zouden we zeggen, ik zie Brocco. Met de aanval op het Capitool, of de DNA, zoals we het hier kennen, sorry. Ik zie Brocco. En ik zie Brocco. Kijk, Surinamers, we accepteren veel. We accepteren veel. Maar de asan pori, de apori. Snap je wat ik bedoel? Tama pori en ama Brocco, dat je no man aan tingi. Ik zie Brocco, papa. Ik ga je eerlijk zeggen, er gaat veel water door de Suriname rivier moeten stromen om te stoppen wat er gebeurd is. Die agressie is realiteit. Toch? Is manifest. Zelfs oude mensen zijn boos. Mensen van 80, zoveel, 83, die mannen zijn eigenlijk op weg naar hun heiland en ze zijn boos op Chan en Breusie. Kinderen van 14, 15 jaar, kleine jongens die mij lombong, stomp, bos, wingri, ruit. Meneer, die mannen zijn boos. En dat boosheid en agressie die zie, ga je niet gewoon van de een op de andere dag stillen. Die regering toont geen empathie. Die president houdt een speech. En die komt beginnen te praten over, heeft de PG ingeschakeld om onderzoek in te stellen. Er moet een onafhankelijk onderzoek en de mensen moeten worden gestraft. Bas, die mensen, ik heb geluiden gehoord, jullie. Ik krijg rillingen over mijn lichaam. Mensen zeggen, minuman bainyang, ik met dede in mijn osso. Ja, maar beter met dede naar straat. Weet je wat dat wil zeggen? Uh-huh. De situatie is uitzichtloos. Uh-huh. Mensen hebben geen hoop dat het goed komt met deze regering. En zeggen gewoon, ja, moet weg. Okay. De regering moet naar huis. En okay. hoe je dat gaat realiseren, dat is punt 2. Maar het probleem is, nogthans hebben de mensen het niet begrepen dat ze moeten komen praten. We hebben als Organic geen vreemde dingen gevraagd. We hebben geen buitenaardse dingen gevraagd. We hebben gevraagd openbaarheid van bestuur. We hebben gevraagd, doe wat je zegt en zeg wat je doet. We hebben gevraagd, leg tering naar de nering. Kom niet met een kolonne met 17 auto's. Snap wat ik bedoel? Ga niet naar een reisje naar Dubai en betaal daar 1 miljoen US dollar om op een ver te staan, terwijl het Suriname niks oplevert. Terwijl er mensen zijn in het land die geen baan hebben. Er is geen werkgelegenheid. Mensen komen niet meer uit. Je moet je voorstellen, er is, en dat zeggen we zijn niet eerlijk naar onszelf en we zijn niet eerlijk naar het volk toe. Toch? Ja. Sorry. Het maatschappelijk geldkapitaal is 2 maal verhoogd. Ja. Heb ik een politici horen zeggen, ik heb het zelf nog niet onderzocht. Toch? Voor ik vertrok vorig jaar, was die eurokoers 24. Ik kwam terug naar Suriname en het was 30. Ga maar na, in 45 dagen tijd. Gaat het van 24 naar 30. Is een 25% verhoging. Die brandstofprijs is 3 keer verhoogd. En nota bene op de dag van het protest, dan verhoog je weer die brandstofprijs. Weet je, dus eigenlijk, you know, want dat kan zijn een uitzending, maar sommige mensen hebben gezegd, dus wacht even, dus wat je moet horen op je netje share voor het gehoor. En egaards, de wat ik wacht even. Ama saptak we kastrati. De ma saptak u boos. Na olo ama is unu krosi. Voor opa brandstofprijs, dat ade is awa kona strati. Jullie laten we eerlijk zijn. Dat ding heeft gewerkt als een rode lap op die mensen. Ja. Er is geen hoop waar je vroeger een situatie had. Kijk, dat mensen pinaren weten we al lang. Toch? Mm-hmm. Maar dat mensen nu dubbel pinaren en niet weten hoe ze uitkomen en wat ze moeten doen. Dat wat je daar hebt gezien is een uiting van frustratie. Is een uiting van agressie. Is een uiting van hongerlijden. Weet je dat er kinderen naar school gaan? Ik ken mensen gaan naar school. En ik heb een gesprek gehad met een paar docenten op de middelbare scholen. Die man houdt zijn ene brood die hij heeft gehad. Ik praat niet over kleine kinderen. Ik praat over adolescenten. Aan mij horen aan wanbrede samen, Abi. Hij eet het niet 's morgens, terwijl hij het goed beschouwd zou moeten eten. Of hij thuis heeft gegeten, weet ik niet. Hij houdt het voor 3 uur, want om 3 uur heeft hij praktijk.
Het is, als ik je nee, zo nee, maar dit is wezenlijk. Dit is waar het om gaat, hè, Gilly. Dit ja. soort verhalen moeten vertellen. Het gaat om de kleine man, de kleine jongens, kleine kinderen die naar school gaan, waar die problemen hebben. En we moeten het verbinden aan die oplossingen. En wij mensen die goed Nederlands begrijpen, kunnen uitleggen, kunnen praten en samenwerken, moeten het nu doen. En nu deze regering op een juiste manier aanspreken. Maar niet alleen de regering, maar ook IMF. Want IMF heeft $150 miljoen beschikbaar gesteld voor een sociaal vangnet. Een sociaal fonds. Maar hoe wordt dat ding geoperationaliseerd? Die mensen geven geen openbaarheid van bestuur. Dus dat kunnen we samen vragen. En als mensen gaan zien, daarom moeten we ook samen organiseren. Je moet Hindustanen, Afro's, Javanen, Chinezen samen in een organisatie zetten die samen die dingen vragen. Dat het volk kan zien met hun ogen van, oh hé, die Hindustanen is niet met de hoer iemand aan het klappen. Of die Afro is niet die Hindustanen aan het aanvallen nu. Ze zijn samen nu aan het vechten voor ons. En we gaan samen bijvoorbeeld IMF schrijven met een coherente brief. En die regering schrijven, maar ook het Nederlandse parlement. Want Nederland is ook lid van IMF. Je moet Nederland ook zeggen, hé, kunnen jullie bij die IMF-vergadering even vragen wat ze met die $150 miljoen doen? Daar zijn we coherent aan het samenwerken, weet je? Ja. Dat is een oplossing voor de toekomst. En ik hoop dat jullie, of wij allemaal, daaraan kunnen werken. Ja, maar, maar eerlijk gezegd, ik zie dat niet gebeuren. Want wanneer Organic Movement, dit bedoel ik positieve kritiek hoor. Ik zag jullie organiseren en dan hoor ik Dave zeggen, ja, allerlei mensen mogen komen, maar politici niet. Dan worden nieuwe politici, oude politici, iedereen over één kam geschoren. Dus ik mag niet komen. Minima nieuw man, nek me kont op het veld. Minima mag komen. Waarom? Nodig iedereen uit. Laten we coherent een protest organiseren. Schijf, maar dat is de zijner tijd. Dat is de zijner tijd wel gecorrigeerd hoor. Op dat moment is dat gecorrigeerd. We zijn erop gewezen en we zeggen we voelen ons niet groot om die kritiek mee te nemen. Voor ons heeft kritiek geen negatieve connotatie. Oh, dat is mooi. We hebben dat gecorrigeerd. En op verschillende momenten, na die uitspraak, zijn we erop gewezen. We hebben het gecorrigeerd. Een aantal keren wordt gecorrigeerd. Maar zeg, we laten de ruimte ook voor de politiek over. Want zonder de politiek kan je ook niet veel. Snap je? Maar kunnen we niet hierop samenwerken? Ik heb ook een concreet voorstel gedaan. Kunnen we niet hierop samenwerken? Want die jongen waar je het net over had. Amana, Brede, dat is erg. Als we zielige verhalen nu gaan vertellen, weet je, wat doen mensen pinaren nu? Het is mensen gaan dood, weet je wel. Maar stop jongens. Ik hoor wat jullie zeggen. Nee, wacht even. Sorry jongens, ik ga Raoul het laatste woord geven. Want het is raar dat ik het zo doe, Shaif. Maar ik wil ook dat mensen begrijpen. Nee, maar Gilly, dit is ook het probleem. Het is ook de media die een probleem zijn. Waarom moeten we een uur praten? Dit is een serieus probleem. Mensen gaan dood. Waarom kunnen we niet 5 uur praten? Is een leven 1 uur waard? 2 uur? 10 minuten? Nee, dat gaat het niet. Het opgelost is. Eigenlijk in het orgaan staan. Dan praten we 10 uur. Dan bellen we iedereen die nodig is. Want het is opgelost, weet je. Nou, ik zou je zeggen. Weer een uitzending komen straks met de horror. En kijken naar stomme dingen. Nee. Wacht even, Shaif. Ik wil duidelijk maken dat jij zegt wel de media. Maar ik ben gewoon een man met een webcam. Ja, ik wil dat jullie begrijpen dat ik dit ding gewoon doe. Omdat ik mijn hart heb. En ik beschuldig. Op mijn beurt. Wacht, wacht. Nee, ik wil gewoon mijn punt maken. Het punt is dat de media, die miljoenen in hun portefeuille hebben, toen dat ding gebeurde, heeft de NOS, ja, die heeft precies, nou, als het een anderhalve minuut was, hebben ze er veel aan besteed op die dag. En ik wil gewoon dat alle mensen die nu zitten te kijken, die dit een relevant programma vinden, die de maatschappelijke waarde voor Surinamers en al diegenen die van Suriname houden, die dat vinden, wordt lid. Word lid van onze social media kanalen, zodat we onze maatschappelijke relevantie duidelijk kunnen maken. En dat we betaald dit ding kunnen doen. Want ik zit nou met Tatjana, ben ik al de hele dag aan het werk om dit programma voor elkaar te krijgen. Ik heb 80 keer naar Suriname gebeld. En dat moet ook veranderen. Je kan mij wel de media noemen, maar ik ben een mannetje met een webcam. Laten we samenwerken om jou te financieren. Dan kan zeker. 2 uur maken en oplossingsgericht. Dan kan Raoul ook wat zeggen, want hij heeft vast ook iets om te vertellen. Is dat niet? Ja, toch? Ja. En wij financieren dit soort media niet. Wij financieren die andere media
die mij okay. nooit uitnodigen, Sparnieuws gaat mij niet uitnodigen. Ik wil daar okay. niet staan. Oké, okay. Weet je wat we gaan doen? Weet je wat we gaan doen? Ik weet het goed gemaakt, want ik ben een sociaaldemocraat in hart en nieren. Ik trek mij heel even terug uit dit gesprek. Praten jullie even onderling door, want ik moet in leven blijven. Mie moet njaan toe, want anders mie otrong lik den tramman. Dus praat even door. Praat je even door. En dan kom ik terug. Nee, weet je, ik stort mijn hart uit. Er zijn omroepen hier in freaking Nederland. Ik heb meegedaan om ook in het bestel te komen. En ik ben niet in het bestel gekomen. En omroepen die verdomme het woord zwart in hun logo dragen, die doen helemaal geen bal hieraan. En dat vind ik gewoon knap vervelend. En ik zeg het nooit, want anders ben ik die zure man die dat zegt, maar ik ga me nu even terugtrekken, want ik vind dat die omroepen helemaal geen bal doen met dit ding. En daar ben ik echt boos over. You know? En de volgende keer dat jullie zien dat iemand zijn best doet om zwart in beeld te brengen, steun dat freaking ding en begin lid te worden van dit social media kanaal. Dan blijf je op de hoogte van wat er nu gebeurt. Ik ga er nu even uit. Ik ben over 10 minuten terug. En dan praten jullie in de tussentijd door. En dan haak ik weer in. Lobby. Ik ben zo weg. Ga door, Shaib. Maak je verhaal af. Goed. Je hebt de tijd. Het is helemaal van jou. Doe je microfoon aan, want we horen je niet. Doe je microfoon aan, want we horen je niet. Nee, maar mijn vraag is aan de heren. Dat jullie ook gewoon zeggen. Kijk, ik heb nu een paar jaar gepionierd. Ik zoek naar die oplossing. En ik zie dat iedereen probeert. Maar we werken allemaal in facties. Hè. Kijk, partijpolitiek verdeelt de maatschappij in allerlei partijtjes. Terwijl we het kader moeten bundelen. Maar die wetgeving maakt dat al die partijtjes gaan nu concurreren met elkaar. Nodeloos. Nu gaat Paquito iets organiseren. Jullie demonstratie was veel beter georganiseerd, toch? Van hem was niet goed geworden. Terwijl je moet gewoon ordentelijk organiseren samen. Dat je ogen en oren hebt. Dat je ingrijpt, want je moet mensen niet in onveiligheid brengen, maar je moet ook doelen hebben. Kijk, jullie hadden concrete doelen, jullie hebben een paar dingen gedaan gekregen. Hij zit nu in de gevangenis, snap je toch? Dus, kun je niet. Maar de media moet ook daaraan meewerken. De mensen die geld hebben, moeten financieren dat we ordentelijke media hebben. Dat we het verhaal goed kunnen brengen bij de mensen. Dat je niet biggie hier en daar. Alleen als je een sensatieverhaal hebt, dan de media je pot in. Wanneer je een gewoon, stabiel, verstandig verhaal vertelt. Nee, ik kies nog een like. De man heeft potje. Je moet zeggen, Chan is een leugenaar, Boters is een dit. Dan kom je op de media. Hoe zien jullie het, heren? Zien jullie een toekomst met deze manier van werken? Ja, ik hoor je wel, Shaif, maar ik merk dat het beeld bij Raoul ook nu pas weer terug is. Allee. Nou, kijk, het is makkelijk dat we iets verzinnen als antwoord daarop. Maar we weten ook dat de meeste media, vooral als je dus kijkt naar die situatie in Suriname, government-backed zijn. Je weet toch, of ze hebben een affiniteit met een bepaalde politieke partij. Ik heb gemerkt de afgelopen jaren dat de politiek ook slim is geworden. De beste journalisten en verslaggevers die worden ingehuurd. Of door de zittende partij, of links of rechts. En dan heb je wel een kleine groep media mensen die zich probeert los te rukken door hun eigen nieuwssites zeg maar te starten. Maar dan nog zie je dat iedereen gefixeerd is op sensatie. We hebben geprobeerd een boodschap te brengen, zonder geweld, onze zeg maar een grondwettelijke taak, ons grondwettelijk recht te exerceren. We zeggen, we willen openbaarheid van bestuur, we willen af van vriendjespolitiek en noem maar op. We hebben zelfs ontdekt dat er mede namens Organic hebben we, dus zeg maar als Organic hebben we zelfs die samenleving kunnen informeren dat er sommige figuren zaten in de regering met 17 tot 23 functies. Noem maar op, het waren allemaal zaken die onbekend waren voor de samenleving, snap je? Ja, zeker. Maar als je dus merkt dat, ja, hoe zal ik het noemen? Het gros van de samenleving die dus, zeg maar,
Nee, laat me het zo stellen. Als je kijkt naar het aantal mensen die is opgekomen om mee te doen aan het protest, en je kijkt naar wat er zich zou moeten aandienen, omdat iedereen het aanvoelt, dan is het wel een beetje teleurstellend. Dan Nee, zeg maar jij dat mensen nog maar comfort, ja, dat is waar. mensen, Dat is dat waar. mensen nog een beetje in hun comfortzone zitten, zolang wij het nog overleven, dan zien we geen enkele behoefte. Sorry, zien we geen enkele behoefte om op straat te komen om hun stem te laten horen. En ik denk dat mensen één, dus dat kan één overweging zijn. De andere overweging kan zijn, ik vind het lastig om tussen al die mensen te gaan staan. En ik vind het Ja. lastig om te laten zien dat dat het niet goed gaat. Ja. En ja, sommige mensen voelen dat gewoon niet, snap je? Nee, maar Maar iedereen betaalt. als je even die vasthoudt, hè, want dat is een hele waardevolle, hè. Een heleboel mensen, kijk, eigenlijk wat je ziet, vaak gaan mensen demonstreren wanneer het water aan de lippen staat. Ja. Maar eigenlijk, jullie zijn politiemensen geweest, je moet een strategie hebben, toch? Eigenlijk hoe het hoort. Hoe hoort het eigenlijk? Je moet niet gaan protesteren 5 voor 12. Je moet ruim van tevoren, als je ziet van hé, dit gaat verkeerd, dan begin je te gaan. En daarvoor heb je solidariteit nodig, precies wat je zegt. Je moet eigenlijk mensen die nog geen pijn voelen, nu zeggen je moet gaan. En dat willen ze nu niet, omdat ze de cultuur niet hebben. Nederland, Suriname heeft geen democratische traditie. We zijn een jonge natie, toch? Maar wat moet je daaraan doen? In Nederland heb je hetzelfde probleem hoor. In heel veel West-Europese landen. Ze gaan pas demonstreren. 5 voor 12, daarbij bon quand tout stong, maar zij bereiken ook niks. Ja, maar je hebt bon quand tout stong, je hebt 2 dingen bereikt, maar eigenlijk als je kijkt duurzaam gezien is nog niks opgelost. Dus wat moet gebeuren eigenlijk, vind ik hoor, dat we als mensen die willen organiseren, vergaderen toch, broku ede, van hé, wat is nou een strategie om samen een duurzame change te brengen? Hoe kunnen wij, en ik denk dat het kan, die mensen die in hun luie stoel nog zitten, hoe harder man komt en hoe, je takboom, omtjan toch, het leven werkt met mensen overtuigen en uitleggen. Die mensen zijn geestelijk arm. Geestelijke armoede kan je verbeteren door te spreken. Storytelling, naar ze toe gaan, met ze praten. En wij kunnen dat nu niet, we hebben niet ons eigen tv-kanaal, dat, net zoals Appinti of zoals STVS. STVS moet dit werk eigenlijk doen. SRS, dat zijn staatsmedia. Maar ze zitten in handen van de partijpolitiek. Ja? Dus als wij gewoon kleine acties doen, jullie hebben een mooie grote demonstratie georganiseerd, dat is goed. Maar voor een duurzame verandering moeten we, ook al hebben we niet het juiste geld en die financiers willen ook niet dokken, maar als we samen gaan vragen en samen gaan praten met al die financiers, ik heb het geprobeerd met een paar mensen. Maar als we het samen zouden doen, dan zou je meer mensen overtuigen. En ook veel meer mensen uit die luie stoel. Leg die maar uit, waarom moet je komen? Je moet daar geen gerger komen schoppen. Je moet geen stenen gaan gooien op DNA, man. Dat gaat niet helpen. Bouters heeft ook toch mensen geschoten. Heeft het geholpen? We zijn alleen maar in grote ellende nu. Hij zit nu ook nog in allerlei juridische problemen daardoor. Gewoon rustig en gestructureerd met de mensen praten. Ik zag Dave, die heeft een podcast. Dat is een mooi ding. Alleen. Waarom komen wij niet allemaal? Waarom komen niet alle mensen? Ik weet niet hoe je daarop komt, zeg maar. Maar je moet eigenlijk zoiets broadcast op Appinti. Je moet geld hebben om het te financieren en die message te brengen bij de mensen. En als we dat niet doen, dan gaan we niet echt duurzaam iets veranderen. Zijn jullie het met me eens of denk je er anders over? Raoul, zeg jij ook Ja, iets? maar ik zeg iets, maar het lijkt alsof jullie steeds allemaal in de reden vallen, maar goed neer. Nono, jij bent nu. Ja, nee, kijk, ik kan me voor een goed deel terugvinden in je benadering, hoor. Maar ik wilde toch teruggaan naar het moment toen Gilly ons die vragen stelde over de koers die Suriname nu moet opgaan. En kijk, je gaat sowieso een meer sporenbeleid te volgen. Maar het belangrijkste hier, wat er in Suriname zou moeten gebeuren, omdat de mensen nog passief zijn, is dat in feite je de mensen bewust moet maken dat ze voor een andersoortig leiderschap moeten gaan kiezen. Toch? En Ja. to be honest, geen Bouterse, geen Santokki, geen Brunswijk, geen Somaharde, geen Rusland gaat ons uit de problemen kunnen helpen waarmee Suriname nu te kampen heeft. Eén, ze bezitten het vermogen niet en ze hebben die wil ook niet om Suriname uit die problemen
uit die vicieuze cirkel te halen waar Suriname nu verkeert. Hoezeer ze ook prediken dat ze het met Suriname menen, als je kijkt naar de afgelopen 48 jaar van Suriname, heeft geen van die gasten, ja, ik noem ze de oude politiek, gedemonstreerd dat ze Suriname willen en kunnen halen uit die malaise waarin we zitten. En al helemaal niet nu we in een wereld zitten waarbij de veranderingen elkaar heel erg snel opvolgen. Als je mij vraagt wat er, waar er behoefte aan is, is 1. Dienstbaar leiderschap en in ieder geval dienend leiderschap met deskundigheid. 100%. 100%. Wat we in Suriname moeten gaan beseffen, is dat we, als je wil uitgaan van die piramide van Maslow, dat we aan de onderste echelon zijn. We kunnen ons bepaalde luxe dingen niet meer veroorloven. En dat wil zeggen dat het leiderschap tot uiting moet komen door het adagium lead by example. Bepaalde dingen gaat de overheid niet meer voor ons kunnen doen. En die president die gaat dus ook zijn mouwen moeten opstropen. Gaat zijn mouwen ook moeten opstropen. En gaat samen met het volk in de gutter moeten gaan. Die toko-toko eruit halen. Ja, en van daaruit zullen we in ieder geval moeten opbouwen. We moeten de mensen duidelijk maken. Met de verdiencapaciteit die Suriname heeft, zullen we blij moeten zijn als we de schulden kunnen aflossen. Maar je zal er sowieso een tweesporenbeleid moeten volgen waarbij je 1. De schulden oplost. En 2. Je zal gaan moeten produceren om in feite ook geld te maken. Want als je geen geld hebt, kan je de problemen waarmee je geconfronteerd wordt niet aankunnen. En we zitten wat dat betreft in een riante positie. We zitten in de CARICOM. We zijn het tweede grootste land in de CARICOM. We hebben een uitgestrekt area. En we kunnen samen met Guyana, kunnen we die hele CARICOM en de Antillen erbij voorzien van voedsel. Even kijken, zijn jullie het met me eens? Begrijpen jullie dat Suriname eigenlijk super, super rijk is, hè? Wij zijn niet arm. Oké. Okay. Super rijk. Suriname is super rijk. Ja, tuurlijk. Toch? En ja. Dus dat is mijn horoa spot, hè? Eén dus ander punt. Niet nodig, dit alles. Ja. We zijn ook te veel Europa-centrisch georiënteerd. Terwijl we als Suriname een freaking powerhouse naast ons hebben. Brazil. Oh, okay. Een powerhouse. En als we die samenwerking met Brazil gaan zoeken, los naast dat van Europa, we komen er niet onderuit, we hebben een story met Europa. Maar als we die power gaan zoeken, als we met Brazilië gaan samenwerken, zeker, zeker, kunnen we sowieso onze kosten verlagen. En Brazil, die produceert gewoon van alles. Alles. Van een nauw tot een tankwagen. Brazil is de powerhouse van Zuid-Amerika. En als je je problemen wil oplossen, moet je intensief met Brazil gaan werken. En je niet te veel gaan richten op Europa. Ik ben het daar ook mee eens. Maar eigenlijk, als ik het zo hoor, heb je veel ideeën. We hebben heel veel ideeën, ja. In feite, Sergio, die denkt misschien niet aan de politiek. Ik wil op den duur wel de politiek ingaan. 100, 100, 100. Ik wil naar de politiek ingaan, omdat ik weet dat ik als jonge academicus met mijn kennis en mijn ideeën wel die verandering ga kunnen brengen. En ook zeker van mijn achtergrond en mijn integriteit. Juist. Ja, dat ik wel die verandering ga kunnen maken die de huidige leiders niet kunnen maken. Want stuk voor stuk zitten ze belangen van kleine groeperingen te dienen. Maar ze dienen het Surinaams belang niet. Ja. Kijk, wat ik wil zeggen hoor, want het is, vind ik, beter altijd te praten over wat jij kan, en niet te veel over die anderen. Maar ik begrijp het wel, want waarom? Dat ding hindert je toch? Het is emotioneel. Wat ik heb gemerkt, ik heb ook met meneer Santokki een keer gesproken, en met de meeste heb ik wel een keer gesproken. Je gaat niet geloven, zij denken ook dat ze het weten, weet je? Het is echt zo. En ik denk echt, soms denken ze echt dat ze het weten. Dus denk ik, oké, maar hoe kunnen we
toch dan betere mensen kiezen. Ja. En dan zegt Sandra Nipte net, wie moet het gaan doen? En deze vraag hoor ik continu, je hebt een keer lauw, hè, van, jongen, van, ja, beantwoord dat vraag niet. Wat ik denk, ik hoor van jullie graag hoe jullie het denken, want dat is die grote vraag. Huh? Ik wil toch wel ingaan op die vraag. Ja, goed. En ik wil op deze manier beantwoorden. Wij hebben in de afgelopen tijd, als politieofficieren, hoofdofficieren, dus in die periode, na dat hoogtepunt, hebben we een aantal dingen gedaan. Ja. Raoul en ik hebben een aantal dingen gedaan die niet bekend zullen zijn bij die samenleving, maar die wel een effect hebben gehad in die samenleving en een verandering teweeg hebben gebracht. Zo hebben we een aantal dingen... een van de dingen die wij hebben gedaan, en kan ik helemaal nog wel goed naar credit, we zitten er ook niet om te springen, maar aanrijding met blikschade, die afhandeling blikschaderegeling, is het product van Gentle Airlings. Oké. En wat houdt het in? Nou, wij zaten destijds met een probleem waarbij de politiek een aantal mensen uit die organisatie ontrokken heeft. En elke keer werd het meer. Waardoor de politie in het algemeen niet adequaat kon reageren op misdrijven. Dus de politie moest en naar aanrijdingen en misdrijven. En daar heb je op een gegeven moment... Oneigenlijke taken deed de politie. Oneigenlijke taken. Had je op een gegeven moment drie, vier politiemannen op bij een aanrijding terwijl er een beroep in plaatsvindt. Snap je? Ja. En dat is maar één van de dingen, hoor. We hebben een aantal dingen gedaan. Nee, maar wat je me triggert, want dat is wel herkenbaar. En je praat het zo makkelijk over, hè. Maar het is een belangrijk ding, hè. Je zei net, ja, misschien gaan ze ons de credits niet willen geven. Kijk, één ding in Suriname. Goed gedrag moet lonen, ja. En slecht gedrag niet. Dat is ook wat we... Dat is in wet, recht, politie, leger. Nee, maar dat is basis, toch? Ja, dat snap ik wel. Maar waar het op neerkwam, is die vraag die je had gesteld. Ja. En ik wilde het daarmee inleiden. Door te zeggen van, het is niet dat we gewoon mooie ideeën hebben. Ja. We hebben al mooie ideeën gehad. En die zijn al uitgekristalliseerd. Dus je hebt concreet gemaakt, zeg maar. Ja, precies. En waarom zou je daar geen geloof in hebben? Natuurlijk heeft de politiek gedaan wat ze wilden. Ja. Met bepaalde van de dingen, daar hebben ze deels uitgevoerd, deels niet uitgevoerd. Maar ik denk dat er genoeg jonge academici zijn in dit land die een behoorlijke bijdrage kunnen leveren aan het anders doen. En ik denk persoonlijk, mijn persoonlijke opvatting, dat we gewoon moeten afrekenen met de oude politiek. En gewoon een nieuwe partij of nieuwe jonge mensen bij elkaar moeten brengen. En aangeven van, hey, dit is waar we naartoe willen gaan. Hé, hey, waarom zeg je dat niet? Daardoor dit hele gesprek kunnen we... Nee, maar dit is wat we nodig hebben, toch? Je moet iets nieuws hebben. Maar waarom kunnen die mensen niet samenwerken om één nieuwe partij? Kijk, ik heb in het verleden, misschien kan je hem accepteren. Laat me dit. We hebben met verschillende personen in die samenleving hebben gesproken, maar ook met diaspora mensen. Mm-hmm. Eén ding is mij wel opgevallen, is dat je op een bepaald moment met verschillende ego's te maken krijgt. En dat is eigenlijk een van de grootste problemen in Suriname. Ja. Ook in de vakbeweging. Je zult hebben gemerkt dat bijvoorbeeld bij Organic we op een gegeven moment een aantal mensen zijn opgekomen. En dan krijg je plotseling die ene man zegt, ja, maar mina gaan maar sneeuw koken samen. Want dan moet je iets in de tijd en noem maar op. En ik zeg, maar wat heeft dat te maken met het doel dat we proberen na te streven nu op dit moment? Kan je niet professioneel zijn? Waarom moet je dit ter sprake brengen? Snap je? En als je praat, moet je met iedereen praten. En trouwens, maar ook al heeft iemand ooit iets verkeerd gedaan, die man kan zich ook verbeteren, toch? We zijn niet altijd slecht. Ja, maar we hebben een doel en het doel is Suriname voorwaarts, snap je? Hmm. En als je zegt dat je het midden in het land, dan zou je alles in het werk moeten stellen om met iemand te praten om ook zijn ideeën aan te horen. Ja. Maar ja, ik weet het niet, het schijnt ergens vast een spaak te lopen met ego's. En persoonlijke fetus, kleine robbertjes onderling. I don't know. Oké, heren. Oh, heren. Kan je ons eruit gooien? Ja, man. Utaki, mooi.
Isabi toch, ook, jullie hebben mooi je de hoe heet het? De kat, goed is, luister, ik geef je 500 euro als ik door mag gaan. Serieus, je gaat gewoon... Hé, luister, Shaif, dit is voor mij nu het moment. Je wilt het toch als doen? Jij mij geld gaat bieden ja. voor mijn goodwill voor Suriname, als ik nu met jou meega, dan weet ik nu al dat ik niet op jou ga stemmen bij de volgende verkiezingen, want you won't buy me. En dat gaat niet lukken, vriend. Wat wel gaat lukken, je krijgt niks, nul. Ja. Dat bedoel ik, dat is beter. Ja. Je kan me beter niets geven, want ik luister, ik ben die gek. Maar wat ik bedoel, dit is een goed gesprek, man. Het is een wreed goed gesprek. Maar dingen die goed zijn, die moet je altijd op het hoogtepunt eindigen. Zodat je, zodat er nog meer is, zodat mensen nog naar meer gaan verlangen. En ik stel voor, inderdaad, het is een webcam, weet je. Het is onze tijd die we hebben. En ik vind dat we moeten blijven bespreken die zaken die ons land, hè, Suriname met zijn trotse stromen. En daar houden we van, want ik heb altijd al gezegd dat, allicht als je naar de Bijbel kijkt, dan zeggen ze dat het paradijs lag tussen de Eufraat en de Tigris. Maar ik denk dat ze zich vergist hebben. Ik denk dat het paradijs ligt tussen de Marrewijnen en de Corantijn. Weet je, daar ligt echt een paradijs behouden van dat land. En althans, ik hou van dat land. En ik neem aan dat jullie dat ook doen. En met ons nog veel meer mensen. Weet je, en nog veel meer mensen. Suriname eerst en dan de rest. Dat vind ik echt een mooie slogan. Ik zie dat je, ik ga de kijkers ook bedanken. Dank jullie wel dat jullie gekeken hebben. Ik maak samen met, ik wilde niet in beeld brengen, maar dit programma is gemaakt met mijn Hindoestaanse partner in crime. Dat is, ze wil niet in beeld komen, maar ik noem de naam even. Dat is, vanavond hebben we samengewerkt met Tatiana Ramdin. En die heeft ook haar eigen show. We maken heel veel van dit programma's, van dit soort programma's, omdat andere media dat niet doen. En ik was vlak voordat ik eruit ging, was ik best wel een beetje boos, want ik vind dat die andere media dat eigenlijk van ons zouden moeten overnemen. Maar ik wil aan iedereen vragen die nu nog zit te kijken, als jullie de maatschappelijke relevantie van onze programma's ziet, en dan heb ik over de programma's van Omroep X, like ons dan. Dat is het minste wat je kan doen. Weet je, zodat we aan andere mensen kunnen laten zien. Zie je wel, die mensen willen dit hebben. Dus geef ons de gelegenheid om dat soort programma's te maken. Blijf ons volgen. Ik probeer een aantal andere mensen die ideeën hebben over dit gebeuren, probeer ik in het programma te krijgen. Er zijn mensen die ideeën hebben over een zakenkabinet. Ik probeer zelfs de president en de vicepresident in het programma te krijgen. Daar ben ik echt mee bezig. Ik doe gewoon mijn best. Ik doe wat ik kan doen. Heren. Ik had één kort laatste verzoek, heren. Als ik jullie mag uitnodigen voor een technische werkbespreking, dat we het kunnen voortzetten. Kijk, dat vind ik mooi. Ja. Maar ik weet niet of jullie dat goed vinden. Want ja, ik vond dit een goed gesprek, weet je wel. Het was ook een goed gesprek. Het is ook een goed gesprek nog steeds. Maar dingen gaan alleen maar verbeteren met gesprekken zoals dit, hè. Tsunami moeten veel meer praten, luisteren naar elkaar. Toch? Met het goed vinden zal ik jullie in contact brengen met elkaar, met nummers. Ik zie dat Apassie Selwijn, die zegt, ik heb genoten 100%, 100, 100, 100. Ik heb veel geleerd. Ik ook. En nogmaals, ik wil dit blijven doen. Ik heb goed contact met een hele hoop mensen. Ik moet zeggen dat Paquito nog niet op vrije voeten is. Ik kan vrij, denk ik. Ik ben ervan overtuigd dat hij vrijkomt. Ik ben er ook van overtuigd. Ja. Het kan niet anders, maar op dit moment is dat nog niet zo. En dat is een van de strijders. Ik vind de mensen zoals Sergio, Raoul, Shaif. Ik heb er nog een paar gehad de afgelopen week. Vind ik zeer waardevolle jonge Surinamers. En ik
ik ga eindigen met een beetje stichtelijke woorden. Ja, het is donker. Maar als iets donker is, is het in plaats van te schelden op de duisternis, is het altijd beter om een kaars aan te steken. Dus ik sluit me volledig aan bij wat Shaif gezegd heeft. Laten we blijven praten. Dank jullie wel voor het kijken. En like dat ding, zodat we kunnen groeien. Dank je wel, Social Lobby, Gili Koster. Ciao. Dank jullie wel, Sergio. Dank je wel, Shaif. Dank je wel, ja. Raoul. Lobby. Ciao. Bye. Ciao. Boom, daar gaan we.